Jiménez. Evita Jiménez. Agiminias. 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 Neket evit ar sier a zach. Vidu a dit, tiens, quoi. Marte. Ah ja, dit is wie ze gret, hè. Dat was zeer... Oh, nee, niet plus zeer lu du gris, quoi. Ah ja. Ja, zeer lu du gris. De man hoe velo. Ja, de man hoe velo badun, ja. Nou, c'est tu ba. Oh, mais ma variken que da. Adrasso garil. Ja. De presentialisten da veterinaire, quoi. Puis visiter op de rénover, quoi. Offense, quoi. Offense, quoi. Dat hoen, quoi. Puis toen had je die sausplas. De had lakken, azur, made, maar kreus aveur, quoi. Ja. Neket evit a vuur. Ah non, pas aveur, a lischen. De hole gant a veterinaire diao en madoe a lischen, e a joare, quoi. Dat we een operatie, quoi. Car in toel ring die gweu... Da operi, quoi. Ja. Olische beret is wel juist, zo'n de priority trouw, quoi. Ah, dan de lakke, ik ben wies, quoi. Ja. Ja, dat is trouwens speciaal om Tom. Nou ja, bij Trump houdt Tom hoen, quoi. De doel kreuzer weg, quoi. Ja, en Tom hoen. Hoe aan? Hoe aan? Maar ik heb net bij zo'n klauw, de daudigori, attende op his hoen, en de werf ook al van het weg, quoi. Nou. Marie-Laure, zo om mijn mama Marie-Laure. Oh, mama Marie-Laure. Non, Marie-Laure, Kalek. Non, zo nou. Ja, Marie-Laure, Kalek. Mon rama was? Ja.